Maar Maar ik zat wel in een ethisch dilemma ook over dat sekspak. Na 20 jaar televisie maken ben ik toe aan een nieuwe uitdaging. Vacatureteksten zeggen me niets en daarom laat ik, Filemon Wesselink, me door 15 topwerkgevers omscholen tot een nieuw beroep. En vandaag word ik servicemonteur bij Van der Velde. Van der Velde. Die staan er heel vrolijk bij, dus ik denk wel dat het leuk is, toch? heel leuk werk, absoluut. Een specialistisch bedrijf dat ontstoppingen, inspecties en onderhoud doet aan de riolen van Nederland. Ik ontdek hoe belangrijk het is om het riool schoon te houden. Hoe tegenstrijdig dat ook klinkt. Zo. Die geur, jongen. Ik kom achter wat er met het vet van restaurants en snackbars gebeurt als het gebruikt is. Maar heeft elk restaurant een eigen vetput? Nee, toch? Ja. Echt? Dat is verplicht. Ja? En dat je niet alles door de wc kunt spoelen. Ik heb dit gevonden als een soort van erotisch speelpakje. Om er in 1 dag achter te komen of ik het in me heb om servicemonteur te worden, moet ik de Van der Velde Challenge tot een goed einde brengen. Ja, Filemon. Jouw Van der Velde Challenge is om volledig zelfstandig een verstopping te verhelpen. Maar voordat je kans maakt om te slagen, ga je eerst ervaren op welke manieren Van der Velde het riool allemaal onderhoudt. En dat doe je met Gijs. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoi. Filemon. Gijs, Dit is jouw wagen? dit is mijn wagen. Die ziet er mooi glimmend uit. Het, Ja, speciaal voor het filmpje natuurlijk. Zit je altijd op deze wagen? Ja. Je bent niet zo polygaam als het gaat om wagens. Ik zie hier een putdeksel zitten. En daar weet ik niks van af. Maar Gijs legt me al snel uit dat door heel Nederland vetputten liggen om het vet dat restaurants weggooien op te vangen. Ja, het vet is natuurlijk lichter dan water. Ja, Dus dat komt er bovenop te liggen en jij haalt het er eigenlijk af. Maar heeft elk restaurant een eigen vetput? Nee, toch? Ja. Echt? Dat is verplicht. Ja? En met deze omschoolinformatie onder mijn arm is het tijd om me om te kleden en de vetput te legen. Ben je klaar voor? Ja, ik zie het. Sta je goed? Ik zet ze maar ergens neer, hoor. Die komt wel aan de auto. Oh, hij zit gewoon los. Nou, hier zit het vet allemaal in. Vet is shit. Laten we het eruit zuigen, toch? Vies word je niet, maar je moet wel tegen sterke geuren kunnen. En dat kan ik niet. Zo. Die geur, jongen. Heel de put leeg. Maak hem helemaal... Oké, even bijkomen. Maar dan zelf aan de slag. En dat is hoe een echte rioloog het doet. Nou, een kind kan de was doen, toch? Ja, eigenlijk wel, hè? En van de wereld van het vet ga ik naar de wereld van het toilet. Dit is de wc. Dit is de wc. Oh ja, er zit allemaal bruine smurrie in. Hier gaan we zo meteen de pot demonteren. En dan gaan we met de veer door de leiding heen. Dus ik wel een keer doortrekken? Ja, u mag. Oh, hij is ook echt verstopt. Dat zie je gelijk. Stap 1 is aan de slag met de wc-stofzuiger. Dan is die leeg, dan kunnen we hem nu demonteren. Kun je die eruit? Ja. En dan trek je hem uit de pijp. Kijk, top. Ja, dan moet je echt even met de hand goed erin. Ja, dan kun je hem waarschijnlijk zo eruit trekken. Hé, nu heb ik iets. Hey. Oh. Een wc-blokje. Kijk, die komen we vaak tegen. Dan trek ze hem door en dan zit hij vast. En dan blijft al het papier erachter hangen. En nadat deze toiletpot en ik elkaar even goed van dichtbij hebben leren kennen, gaan we door naar de veer. En deze is niet om te kietelen, maar om verstoppingen in het riool eruit te krijgen. Harder, mag je harder draaien? Hij is leeg, toch? Hij is nu leeg. Ja, dan stoppen we met eruit. Vergeet mijn bril op te doen. Oh, dat is wel handig, ja. Voor de spetters. Ja, dat is niet wat even. Ja, dat is handig. En als laatste stap heeft Van der Velde een speciale camera om te controleren of de verstopping ook echt verholpen is. Moet ik even 1 keer de wc doorspoelen? Oké, omdat het wazig is. Ja, klopt. Dat is wel slim. Met de water langs. Jo. Ja, lachen. En als dat er ook goed uitziet, dan ben ik degene die het mag opruimen. Ik vermaak me kostelijk met het werk, maar hoe is het nou echt om hier te werken? Om daarachter te komen mogen de werknemers van Van der Velde bij mij op sollicitatie komen. Misschien is het een beetje ouderwetse gedachte van mij, maar het lijkt me niet echt vrouwenwerk, toch? Je zou dat zo zeggen, maar dat valt best wel mee. We hebben vrouwelijke chauffeurs, we hebben vrouwelijke monteurs, we hebben vrouwelijke inspecteurs. Wat maakt het zo leuk? Je lost problemen op bij mensen thuis. Mensen hebben gewoon een probleem. Ja, dat lossen we op. Weet je, de dankbaarheid van mensen, dat is echt wel gewoon het leukste wat er is. Zonder riool kennen we eigenlijk niet.
Wat voor diploma's heb je allemaal nodig? Feitelijk heb je hier eigenlijk alleen maar technisch inzicht voor nodig. Je hebt geen diploma's nodig. Dat doen we allemaal intern. Heb je nooit last van gehad dat je dacht, dat is echt vies werk? Nee. Je bent niet zo kinderachtig daarin? Nee. Nee. Ja, het leuke is, ze hebben ook nog een prijsvraag voor je verzonnen. Ja, laat je antwoord achter in de comments. En als je het goed hebt, dan kun je dit winnen. En stuur deze video door naar iedereen die zijn baan helemaal zat is. Ja, Filemon, dan is het nu echt tijd voor jou Van der Velde Challenge. Oké, nummer 8. Ja, ik ga er naartoe. Jij krijgt de opdracht om volledig zelfstandig een verstopping te verhelpen. Om dit te doen zul je alles wat je vandaag hebt geleerd in de praktijk moeten brengen. Zo. Die geur, jongen. Je coaches kijken op afstand toe en zijn beschikbaar als hulplijn. Filemon, jouw Van der Velde Challenge begint in 3, 2, 1, nu. Nou, best spannend. Kijk, de deur staat weer open. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoi, ik kwam voor Hoi. de verstopping. Ja, Of gaat u eigenlijk verder? tegen de verstopping. Ja, Waar is het feest? hier is het toilet. Oké. Hoi. Mijn man Hans. Filemon. Hoi, hallo, hoi. Even kijken. Nou, dat hij verstopt zit is goed geconstateerd. Dat Ja. klopt. Dat was sinds vanochtend, hè? Ja, sinds vanochtend. Oh ja. Leiding dicht. Zal ik alvast een kopje koffie voor u zetten? Oh nee, dank je. Ik heb net Oh, gehad. Dank u goed. wel. Oké. Kijk, hier. Deze hebben we sowieso nodig. Even kijken. Heeft u een feestje vanavond, zie je? Ja. Ja, dan is het helemaal handig als die wc het weer doet, hè? Ik ga heel even kijken of dit het al ongeveer was. Nou, het ziet er alweer een stuk beter uit. Maar het is nog niet klaar, hoor. Nee. Gaat het allemaal goed, Filemon? Jazeker. Nou, dit is geen goede schroevendraaier dit. Dat moet er gewoon niet bij. Kijk nu. Kijk, wat ik nu zit te denken is, als ik dit ding los heb, ga ik dan die hele veer erin doen? Of ga ik er gewoon eerst die camera doen? Want hij lijkt gewoon helemaal goed door te spoelen. En als er dan helemaal niks in blijkt zitten, hoef je de hele veer niet te doen. Hoef je het ook niet op te ruimen, ben je veel sneller klaar. Oké. Kijk. Ik heb dit gevonden, dat is een soort van erotisch speelpakje. Moet je hier mensen mee gaan confronteren, want zij weten ook heus wel dat het niet in de wc hoort. Of moet ik daar melding van gaan maken? Ik vind van niet. Ik bedoel, laat die mensen lekker. En... Hallo, dit is Filemon. Hallo. Ja, ik heb een soort erotisch speelpakje gevonden in de wc. Moet je dat dan laten zien en het helemaal uit gaan spelen? Of moet je zeggen, ik stop dat een beetje discreet weg? Ik zou er wel een melding van maken. En ik zou het zeker de bewoner even aanspreken. Sorry? Ik zou het inderdaad een melding van maken. En ja, ik zou wel de bewoner even op aanspreken dat dat niet de bedoeling is. Dat zullen ze toch ook wel weten? Ik doe wat jij zegt. Wat zei u nou net? Wat was er gevonden? Ja, er was een soort panty was er gevonden. Fancy? Ja. Dat is apart. Ja, draagt u wel eens panties? Gewoon Nee, nooit. Hans, weet jij daar wat van? Vermoeden is juist, dit moet je niet gaan bespreken. Kijk. Weet jij wat van een panty? Ja. Geen idee. Ja, dit zat er in de wc. Weet jij daar wat van? Het is een soort van erotisch speelpakje. Is niet... Ja, Die is niet dat is van wel mij. Oké. Nou, in ieder geval heel Daar vreemd. praten we vanavond wel even over. Ik zit nu te kijken en ik zie hier toch nog een heel prop papier liggen. Dus ik denk niet dat het onverstandig is om toch nog even met de veer doorheen te gaan.
Ik zie toch nog wel wc-papier erin liggen als ik er dieper in ga. Eigenlijk zou ik het liefst gewoon met water erin, even flink met water erin spoelen om te kijken of het dan allemaal weg is. Dan proberen we te spoelen met de douche. Dan zetten we de douche even aan en dan hopelijk dat hij wegspoelt. Dat is eigenlijk precies wat ik wilde en daarvoor wil ik eigenlijk gewoon toestemming. Dankjewel. Oeh, dat is geluk. Hij redt het net. Hij redt het net. Ik kom nu ongeveer 2,30 diep. Verder kom ik niet met die camera, maar het is allemaal heel schoon. Ja, dat is niet goed, dan kan de wc er weer op. Van toestand. Het is ook zo krap. Maar ik moet zeggen, het is wel leuk werk. Je kan wel zoiets heel... Het is een heel geconcentreerd probleem, zeg maar. Een heel afgebakend probleem wat je op kan lossen. Zo, tip-top in orde weer. Alles doet het weer. Super. Ja. Dat is fijn om te horen. Ja, Ja. dus ik zou het voor geen kledingstukken in de wc gooien. Nee. Wc-papier. Ik zag ook een tampon. Dat soort dingen niet doen. Dus, nou, Maar bedankt. Ja, Fijn ik- dat het opgelost ik ruim is. nog even op en dan ben ik weer weg. Is Ja, goed. dankjewel. Op zoek naar op weg naar een ander avontuur. Ja. Uitstekend, Filemon. Nu wacht je alleen nog de evaluatie. Ja, dat is wel even chaotisch allemaal. Maar ik neem het mezelf altijd voor, ook als ik ga koken en zo. En toch is het altijd één grote chaos. Dat herkennen we. Dat Ja, herkennen we. ja. Maar ja. Het bleef ook net zo goed doorgaan, net zolang tot het echt opgelost was. Maar Maar, ik zat wel in een ethisch dilemma ook over dat sekspakje. Stel je voor dat die mensen hebben 20 jaar een hele leuke relatie. Nu zouden ze misschien 20 jaar nog een leuke relatie kunnen hebben. Maar door mij is dan die hele relatie naar de tyfus. nee, dat is niet door jou. Je hebt alleen het probleem gevonden. Je zou het altijd melden. Wij melden het. Oké. Ja. 9. Dat Dat is is ik, echt zo hoog heb ik nog nooit Ja. gehaald. Nee? Vet shit, ouwe. Dus, Dat heb je goed gedaan. goed gedaan. Top. Dan willen we Dankjewel. daarbij ook een certificaat geven. Nou, dit Namens Van der Velde. is een van de mooiste momenten in mijn leven. Dat is ook wel niet. Nou, dankjewel. Alsjeblieft.